Laat je vaccineren. Dat zegt ook het ministerie van Justitie en Politie aan haar personeel. En om het allemaal zo dicht mogelijk aan huis te brengen, heeft het ministerie van Justitie en Politie aan de Henk Aronstraat vandaag, vrijdag 24 september 2021, een vaccinatiedag gehouden op het ministerie. We spraken achtereenvolgens met Marita Rietveld-Asonto, hoofdvoorlichter van het ministerie van Justitie en Politie, gevolgd door Dr. Nathaniel Filemon, die ons veel meer vertelt over deze vaccinatiedag. Komt het initiatief slechts vanuit het ministerie of zijn er ook andere organisaties hieraan verbonden? Het initiatief is vanuit het ministerie van Justitie en Politie. Onze onderdirecteur Algemeen Beheer, meneer Van Dun. Er is een team achter dus deze OD. En dan hebben we het samen georganiseerd. We hebben het niet alleen gedaan. We hebben ook andere diensten. Dus ministeries en bedrijven in de omgeving. SWM, EBS, NH. Dus de overige instanties hebben we erbij betrokken. Omdat we samen dus, dit probleem moeten aanvechten. Ja. Hoe is het vaccinatiegraad op het ministerie zelf? Kijk, we weten dat er een drempel is voor mensen. Er zijn al mensen op het ministerie dus die gevaccineerd zijn, volledig ook. Maar de overige mensen hebben we over die drempel getrokken. En dat is vandaag gebeurd. Vele van ze hebben zich aangemeld om dan hun vaccinatie te nemen. En welke vaccins? We hebben 3, die dus AstraZeneca, die Pfizer en die Sinopharm. Ja. En hoe is het gegaan? Vanaf vanmorgen 8 uur zijn jullie gestart? We zijn 9 uur begonnen en er stonden al mensen te wachten. En langzamerhand dan komen de mensen ook vanuit hun bedrijven. Ja. Waarom zag het ministerie het belang hiervan? Kijk, omdat we ook dus geconfronteerd worden met positieve gevallen. En tot nu toe hebben we niet kunnen natrekken dat het vanuit het ministerie is, maar vanuit thuisfront, daarbuiten. Maar sowieso leidt het werk eronder. En vandaar dat we dan zeggen van nee, we gaan ook deze dag organiseren om onze mensen aware te maken van het is belangrijk dat ze die vaccin nemen. Maar welke regels zelf gelden er op het ministerie? We hebben een relatiesysteem en we zijn serieus met de Mohana-regels. En ook dat van afstand en het aantrekken van mond- en neuskap. Heeft minister Kenneth Amoxie zelf een bijdrage vandaag gehad? Vandaag niet, maar hij is ook de motor. Hij staat er echt positief tegenover dat we dit doen. Ja. En wie zijn de actoren met wie dit project wordt uitgevoerd? Volksgezondheid, we zijn ze heel dankbaar. We hebben gemerkt dat ze heel goed georganiseerd zijn. We hebben alleen gezorgd voor logistiek. En de mensen zijn er en ze hebben alles netjes hier voor ons uitgezet. Dus ik vind dat ze een heel goede organisatie hebben. Is er nog behoefte vanuit het ministerie voor meerdere prikdagen? We zullen even kijken. We gaan een evaluatie doen. En daarna bepalen we als we nog een keer dit zullen doen. Uw oproep, mevrouw Rietveld? Mijn oproep naar mijn collega's, maar die totale samenleving. Laten we één vuist maken en doen wat de volksgezondheid ons zegt. Van laten we dat spuitje nemen. Dus mikdens makotika spuiti. Nathaniel Filemon, arts, tevens coördinator. De teller op het uur dat we nu hier staan. Zo, ik heb nog niet nagegaan hoeveel we hebben geprikt. Moet ik dat zo meteen voor u doen? Maar, allemaal naar tevredenheid tot nu toe gegaan? Ja, dat zeker. We hebben samen met het ministerie van Justitie en Politie deze dag ingepland. En de mensen opgeroepen om te komen, ook dichter bij huis gebracht. Dat ze dan kunnen zeggen, ik moet verlof opnemen. Het wordt helemaal op kantoorwijze gebracht. Dus ze kunnen even de trap af of oversteken sommige panden en even hier komen. Ja. En voor zover u dat weet, is dit het eerste ministerie dat het initiatief heeft genomen om dit zo te doen? Nee, we zijn al eerder geweest bij
de justitie en politie, maar dan de afdeling van de gevangenissen zijn we geweest met ze. We zijn geweest naar het ministerie van Buitenlandse Zaken. En ik dacht dat we nog een ministerie moeten even ten goede houden voor zijn geweest. Ja. Maar wat merkt u, wat kunt u concluderen wanneer het zo dicht bij huis wordt gedaan? Dat je dan de mensen die dan echt nooit de tijd kregen om te gaan naar zo'n vaccinatiesite, dat die dan wel over de streep worden gehaald. Of die andere groep die echt alleen in het weekend kon en die dan een hele grote uitkomst voor ze is om dan snel even te komen tijdens kantooruren. Ook de mensen die in de buurt werken, mensen van de bank gehad, de banken in de buurt, mensen van de andere ministeries die ook allemaal in deze omgeving hun kantoor hebben. Die zijn ook geweest. Maar niet dat er een bepaalde druk op ze wordt gelegd wanneer het zo dicht bij huis is om dan te vaccineren. Oh, niet dat ik weet. Wij houden ons strikt bezig met het vaccineren als we komen. De promotie laten we meestal over aan het ministerie zelf. Dat ze intern de boodschap verspreiden dat we eraan komen. En als er druk is, een verplichting van daarvan, ben ik niet op de hoogte. Maar zover u dat weet, zou dat ook niet gemoeten, hè? Nee, ik zeg al maanden. Het is een vrije keus. In heel veel landen is het nog steeds een vrije keus. Het is verplicht aan het worden in enkele Europese landen. In Amerika ook is het verplicht aan het worden. Vooralsnog is het nog steeds vrijwillig in Suriname. Maar wat we ons wel moeten realiseren is vrijwillig of een vrije wil van iets heeft ook consequenties. Je bent vrij om het niet te nemen, maar de consequenties zijn dat als je besmet raakt en ziek wordt, dat je waarschijnlijk geen ziekenhuisbed kan vinden. U heeft ook recht op zorg, maar als er zoveel druk op de zorg nu is, met 400, 500, 600 gevallen per dag, dan als u ziek wordt, kan ik u niet garanderen dat u geholpen wordt. Dat is eigenlijk nu de consequentie van uw vrije wil. En ook dat u waarschijnlijk bepaalde bedrijven niet meer gaat kunnen werken. U gaat niet meer kunnen reizen. U kunt zeker niet meer reizen. Dus dat wordt echt geëist dat u gevaccineerd bent als u bepaalde landen, de meeste landen binnen wil. Dus je moet wel rekening houden dat uw vrije keus, uw vrije wil, daar zijn ook consequenties aan verbonden en gevolgen. We hebben de laatste dagen, de laatste tijden, dokter, steeds meer berichten gehad, ook vanuit het ministerie, dat niet alleen de druk heel erg zwaar op jullie is als zorgpersoneel, maar ook dat jullie moe zijn. Is dat te merken aan uzelf en aan uw team? We zijn inderdaad heel moe. Begrijpen, het vaccineren is begonnen in februari. Maar het is hetzelfde personeel dat vanaf 13 maart 2020 ook is gestart bij de COVID-zorg. Het is gewoon allemaal in elkaar opgegaan en het werd nog zwaarder bij de vaccinatie. Omdat hetzelfde team dat nu COVID-zorg bouwt, moest zich gaan opsplitsen in vaccinatie en in nog steeds COVID-zorg te bieden. De mensen zijn moe. Een heleboel vanwege de economie in het land zijn ook heel veel van onze collega's weggetrokken naar het Caribisch gebied en naar Europa. Dus ook daarbij hebben we dan problemen met de factor human resources. Een groot deel van het team valt dan ook steeds uit vanwege oververmoeidheid. Ze kunnen dan niet komen, vallen dan voor een week soms uit. En dat beeld heb je dan ook in de ziekenhuizen. Waardoor het steeds moeilijker wordt om de zorg te blijven bieden en ook om de vaccinatiesites in stand te houden. En dat gaat binnenkort inderdaad ook allemaal gaan ophouden, al die sites die er bestaan. Ja. En uw eigen team, is dat ook gaan uitdunnen? Met het goed uitleggen, het team waarin ik leiding geef bestaat uit mensen van verschillende ministeries, uit studenten. De studenten moeten terug naar school. Ze hebben allemaal ook hun kooschappen te lopen. Anderen moeten terug naar de lessen. Ik heb mensen van 4, 5 ministeries die van het team als deel uitmaken. En hun krachten zijn vanwege het uitvallen van hun collega's zijn ze ook hard nodig terug op hun ministeries. Bijvoorbeeld wij in het AZP hebben dat ook gehad. Heel wat besmetting van het personeel, waardoor de druk op het personeel dat overblijft ook hoger wordt. En uiteindelijk ga je dan dat moeten combineren met het vaccineren en nog ook de zorg te blijven garanderen in het ziekenhuis. Dat geldt ook voor de andere verpleegkundigen en teamleden, dat zij dan ook deels kunnen vaccineren en deels ook hun verplichtingen bij hun ministerie moeten voldoen.
Waardoor u steeds merkt dat het dunt niet uit, maar de beschikbaarheid is daar veel minder van de mensen. Ze zijn er nog, maar de beschikbaarheid niet. Dr. Filemon, ik kies er wel voor om toch uw krachten door te blijven geven in Suriname. Nou, dat sowieso. Dus al stop ik met vaccineren. Ik ben nog steeds arts verbonden in het academisch ziekenhuis. Dus daar gaat mijn werk gewoon door. Want we hebben ook heel veel werk binnen de instelling om de rest van de mensen daar ook bewust te maken van het vaccineren. En ook daar het proces op gang te brengen. We hebben ons geconcentreerd op Suriname. Maar dan zegt Timmer ook zo naar Bangi. We moeten ook thuis, van waar wij komen, waar het personeel wordt gevaccineerd, moeten we ook gaan kijken wie van ons, van het personeel, van de 2200 werknemers van AZ, wie nog niet gevaccineerd is en hoe we ze zover krijgen om ook te vaccineren.